bij Igmar. Zit je nou te roken hier in de studio? Nee, man, ik ben lekker aan het vapen. Wij hebben een gast hier in de studio. Een man die eigenlijk geen introductie nodig heeft. En maar we zijn toch blij dat hij er is vandaag. Hij werd 37 jaar geleden geboren als Clyde. Niet de naam waar je hem nu onder de kent. Begon op zijn 13e met remixes maken. Knalde door met zijn Dirty Dutch feestjes. Heeft inmiddels enorm druk. Is een grootheid in de Verenigde Staten. Richtte zich op jong talent. Blijft nog steeds tracks uitbrengen. En we zijn blij dat hij weer eens in Nederland is. Mag ik een groot applaus voor Chucky? Jou weer eens te zien, man. Ja, goed, hè? Ja, nou, we hadden het er even over. Het is een jaar geleden, hè, dat maar je hier was. Maar zo snel gaat het ook gewoon, echt. Ja, en ik moet even beginnen met de vraag. Heb je het koud vandaag? Ik heb het altijd koud. Ik woon op Aruba, dus ja. Ik heb standaard koud als ik hier ben. Wij zagen een Instagram-foto van jou van als je leeft in de Caribbean, dan vind je het altijd koud in Europa. Ja, en volgens mij was het gewoon 24 graden. Hé, hey, maar hoe vaak ben je op dit moment dan nog in Nederland te vinden? Eigenlijk wanneer er echt een leuk feest is of wanneer ik een leuke aanbieding krijg, dan ben ik hier. Ja. Dus gemiddeld 4-5 keer per jaar, max. En wat doe je dan als je dan... Want je bent natuurlijk hier in Nederland opgegroeid. Wat doe je dan als je weer eens in Nederland bent? Als ik in Nederland ben, dan ga ik als eerste langs de belastingkantoor mijn belasting netjes betalen. En dan ga ik met vrienden opzoeken en dan eigenlijk een beetje stappen als het kan. Eigenlijk een beetje gewoon lekker stappen gewoon. Ja, gewoon lekker stappen. Hey, ik zei net kort, je bent dus niet te vaak in Nederland te vinden. Eigenlijk Amerika is een beetje waar jij op dit moment veel bent. Aruba woon je, je staat veel in de Verenigde Staten. Ja. Wat was het hoogtepunt van jou afgelopen zomer? Afgelopen zomer, wat was mijn hoogtepunt? Die is volgens mij nog steeds niet afgelopen. Gewoon de hele zomer is een hoogtepunt. Ja? Lekker veel op Ibiza. Ik heb laatst, ik was de afgelopen week nog, een leuk feestje gedaan in de Amnesia. Samen met Dimitri Vegas, Like Mike en de Nervo Sisters. Ja, en dat is natuurlijk, bij elkaar is het één gekke boel. Volgens mij kom ik echt niet thuis die dag. Ja, dat is echt bizar. Volgens mij ging ik rechtstreeks naar het vliegtuig. Hey, en dan sta je bijvoorbeeld nu in Nederland weer. Bijvoorbeeld dit weekend op Beachboom te vinden. Beachboom, is ja. Dat dan een groot verschil voor jou? Als je dan de ene keer Ibiza, Amerika en dan gewoon bijvoorbeeld weer in Zeeland? Nou, eigenlijk niet. Het is gewoon nog een festival weer. Dus ja, dat maakt het wel leuk. En dit keer gewoon lekker in Zeeland. Maar ook gewoon echt een paar duizend man. Dus eigenlijk... Het maakt voor jou niet zo uit, het verschil. Mij maakt het niet uit, nee. Het is gewoon lekker nog steeds alle landen waar je staat. En ondertussen, wat me dan opvalt, ook bezig. En je hebt ook een pet bijvoorbeeld nu op van de jongens. Je bent ook bezig met jong talent op het moment heel erg. Child's Play bijvoorbeeld. Ja, ja, zeker. Wat kun jij, want we hebben ze laatst hier in de studio gehad. Die jongens zijn echt ontzettend lekker bezig. Zeker. Jij neemt ze een beetje onder je hoede. Wat leer jij die gasten dan bijvoorbeeld? Eigenlijk meer de kneepjes van het vak. Mm-hmm. Mijn ervaring deel ik met ze. En voor de rest maken we gewoon veel muziek. Ze hebben een project gestart, heet Trap Hall. Het is een beetje een mix van oude dancehall, reggae en trap en hip-hop. En dat doen we eigenlijk nu heel veel. We hebben inmiddels 5 EP's achter de rug. Op de laatste EP hadden wij Flowrider en T-Pain. Ja. Jean-Paul, Damien Marley. Ga zo maar door. Nice. En we zijn nieuwe tracks aan het maken. En eigenlijk vandaag nog... Eigenlijk mag ik het niet zeggen, maar fuck it. Jawel. Ja, we zijn een track voor Chris Brown aan het maken. Nee, echt? Ja. Echt waar? Maar het is eigenlijk iets heel anders dan wat we normaal doen. Het is gewoon echt een dikke slow jam. Maar wacht even. Met Child's Play. Chucky, Child's Play en Chris Brown. Ja, ja, ik heb met hun afgesproken. Alles wat een beetje urban klinkt, ga ik gewoon met jullie maken. Wat vet, hé. Ja. Maar het wordt een slower? Het wordt gewoon een slow jam. Daar schrijven we gewoon mee als producers en songwriters. En voor de rest is het gewoon een slow jam voor Chris Brown's album. Maar hoe komt het dat... Want je zegt net inderdaad Chris Brown, je zegt Flowrider, je zegt T-Pain. Hoe komt het dat die allemaal met Chucky en Child's Play werken? Je ontmoet ze altijd in het nachtleven. Gelukkig sta ik veel in Las Vegas, dus daar zijn ze vaak. Zo was ik de laatste keer op Chris Brown's verjaardag samen met zijn moeder en zijn management. En die zei dus van, hey, ik heb nog even een leuk plaatje die we even willen afmaken. En even moet even wat dikke saus op. Maar wacht even, hoe ziet dat eruit, de verjaardag van Chris Brown? Nou, dat was dus... hij was zelf helemaal van de kaart. Wel gezellig. En ik stond gewoon gezellig met zijn management. Want die kende ik gewoon. Zijn manager kende ik. En er stond zijn moeder. En die stond gewoon echt aan zijn moeder te kijken of het wel goed ging met zo'n lief. Ah. Ja, dat was wel leuk. En ja, dus zo is het eigenlijk gekomen. Nou zijn er een hoop mensen... Want ik kan me voorstellen dat er een hoop mensen zitten luisteren. Ja, wij zijn ook bezig. Wij willen ook wel met Chucky samenwerken en met Chris Brown werken. Maar jij werkt met Child's Play. Wanneer zie jij nou dat iemand echt talent heeft? Want je gaat al een aantal jaar mee. Ja, die jongens zijn gewoon gedreven. Stuk voor stuk. Het zijn drie gasten. Keanu, Kid Q en Don.
En ze zijn allemaal gewoon goed in hun eigen dingen. En dat sprak me gewoon heel erg aan. Ja. Omdat ik... vroeger zat ik ook het liefst in een boyband. Ja, dat is nooit gelukt. Dus ik zie nu een boyband. Ik denk, ja, laat me eens even helpen. hoe ziet het jaar voor jou er nu verder uit? Want ik zag je dat je in ieder geval druk bent met voting voor de DJ Mac ook. Vote voor Chucky. Ja, ik denk, ga eens maar een keer foto, anders kom ik er niet meer in. Ja, nee, ik gewoon lekker druk. Ik ben net klaar met een huisje bouwen in Aruba. Dus lekker, man. Ja, daar woon ik net in. Ik heb natuurlijk het Electric Festival in Aruba. Komt eraan. Precies, even kijken. 10 dagen, het zal zijn, zoiets. Ja. Tot 6 september. En voor de rest lekker veel toeren. Heel veel toeren natuurlijk. En voor je het weet is het weer januari. Ben je het al zat of zeg je van nee, ik vind het nog steeds mooi? Nee, ik ben helemaal niet zat. Gewoon lekker toeren. Gewoon zo leuk is dat. Lekker, man. Ja. Hey, we vinden het leuk dat we je hier in de studio hebben. Het is een jaar geleden, maar we zijn blij dat je er nu weer gezellig bent. Ja. Ik zou zeggen, wil jij naar de DJ Booth gaan en een lekker setje voor ons draaien? Oké, baas. Ja, genoeg gepraat. Het is tijd voor een goed setje. Dat kun je hier checken. Als je hier klikt, kan je direct naar het setje. Overigens kun je nog veel meer DJ-setjes zien als je hier even klikt. En als je dan toch bezig bent met klikken, ga dan gelijk even hierheen en abonneer je even op ons kanaal. Doe een duimpje omhoog, worden wij blij van. Dus hier meer DJ-setjes, hier het DJ-setje en hier abonneren.